Bon. Generale bol. Ja, het is goed. Ik ga wat anders doen. Oh, ik een hamer vinden. Tof. Oké. It's totally unimportant. I just want interesting images that when they're in black and white, that there's something to see. These pictures, we just need a few. We will work with this image later on in analog form and also with my printer. It's the same paper as you get when you buy something at the supermarket or everywhere. Yeah, so it's burned in there by a little laser. And we're going to use these as negatives for photo printing. Ja. Sorry, I think the box is here. Oh, you want to do it? Oops. Yeah. Of course, you can also do all this in Photoshop or whatever, but then you're too conscious. Huh? Now it sort of just happens by experiment, and then it's often better, I think. Hey, godver. Wordt als gezien als iets waar je zelf niet beter van mag worden. En ik denk dat dat de laatste jaren toch wel veranderd is. Dat ook filantropisch wel in hoe we als filantropisch Ah, Santa Maria. Kan dat nou? Maar wat we daar juist gezien hebben dan in de galerij is toch ook geanceneerd geweest? Ja, dat is ook geanceneerd. Waar ligt dan zijn verschillen? Dit is voor mij een baanfotografie. Je hebt iets, je doet het met 4 mensen in een compositie, 2 lampjes klaar. Ja. Die fotograaf die is maanden bezig geweest. En die heeft ook zijn eigen achtergronden geschilderd. Ja. En die gaat daarna nog eens een keer eroverheen en nog een keer. Dat is ook geanceneerd allemaal. Dat is ook geanceneerd, maar er zit wel 10 keer meer verhaal in dan dit. Ook teksten eroverheen, dat soort dingen. En dan ook eens een keer niet gewoon leuke modellen, buren, weet ik veel wat, maar mensen die twee seksen hebben of mensen die lijk zijn. Ja, ja. Nou, dat regel je niet zomaar even, hè. Dat is wel even wat. Zie je dat ik met jullie omgaat, hè? Ja, voor jou misschien.